artimang, lukumang, nana sa sabayo kromo we wato wala mala wispo def mama sernang. Anyusu serna se karif ko archi en luku de pres parsan se kober in mama sernang. En ti de me barodi. Not gomit zuid, oost gomit west, wispo de kakayesi. Abiji man betaki kijk luku yere luister. En mis donja, nanga mi one time barada en me very vallig happy. Want ti de mi barade baga mi say. Ja, van je de baka, ik zou maar zeggen gaan taku. De baka, Stevie, fuja de prespar nyusu. Want die tori def taki, maar volgens mij biji maar bar, alades maar ori na trase de diaspora sanamang, we barde wan ori en het accident harde sturu de banyi, fukon arki de tori die de toro taki, IMF toro taki en om tak over bepaalde vakbonds, maar ook toe. Ano sa mga sargamo? Asatorde. We yere we biji soti de ma bif ji, bra rut wan grani, de bijis ma be sinyi mi kanti, mam no fadong. Maar de baka. U de nomo en a kraberi de horbaka jeng napu en dati na abiji man di dagoron tap, abiji man di seten goron tapu. Ja, Zonder o no man do noti. dati. Dus ete wan is welkom. So, we archi manu kuma de man wasane taki, takru kari, echa takru pichi. Want jere ya bi vakbondleider, ja vakbondleider, mino sap fire karde brabret. Maar je hebt me na pistool dat. Ja, want uno, kijk, de mijn kaart is vakbondleider. Maar ano alamang na vakbondleider. Want een vakbondleider, ik zei bij Luptaki, ama kan onderhandel, Ja. ja. Maar ama legt den orokoma ook toe, dit is naar je plicht. Juist. Sim do. Ja. Ik rabu, en if you want to dat like vakbondsleider, dan uno kan kari vakbondleider, kari vakbond. Dat ben je Dan ben je vakbondleider. vakbondleider. Zo simpel. Want jere, omdat amner disi, en mi wan aksam ner wan vraag, maar je fosi stellen meneer een vraag. Jere no. If a bedrijf. Ja, dus natuurlijk, jere no, eigenlijk om leggen voor eerst uit samantaki. Samantha. Samen leg uit. Amang, isabi dat we een wet in het parlement. Pe de man leg uit, binnenlandse zaken minister leg uit dat jere no. Alades maar de Eurocoman. Sada osso. Zij kies de money. Ja. De moest melden je aan dat ook geregistreerd, dat luku zo kan doen en amang kan roko. Je begrijpt toch? Want Zet dat maar in. natuurlijk, Ter want, ontwikkeling van konderen. ja, tuurlijk, omdat me heb je belasting, you heb je belasting. Ja. En als is dat, dan kan go nou man die ne roko. Dus in do noti. Die ne do noti. Dus door je lange voeten. Ja. Je komt face, komt back. Mhm. Isabi toch. Ja. Dat je moet tapu. Afi trusi ma i Geen karta. pas. Ja. Go in a machine. They take our money. Money. That volgens you. Maar isap suma demandis. Mhm. Demandis na fremusu. Yes, dat is. Isap fremusu tok. Hey. Ei friga lok tu. Ja. Da ei pupa ka gorong. Ja. Da volgens ena in gado fesa ei pupa. Terwijl fosadoro gorong. Amorse rei teken aegis ching. En daarom, masargambo, je taka san fermusu. Dat we taki wa vakbondsleider. En als je een vakbondsleider naar openbare werken. Ja. Maar mij leg uit gewoon tegen de man dat jij nog unaspang. We daar rustig uit also. Als money funu, we kiezen altijd. Oh. Ja, maar die stel me een vraag. Na mai payamon. Dus, ja, maar die stel me een vraag. Mhm. Ik tel me dat if een vakbondsleider is. Bij jouw eigen bedrijf. Ja. Toch, een beetje bedrijf, maar 300 man in dienst. Dat 299 man nee komt. Ja. If abo pay man. Dus dat mi was eigenlijk vraag. Maar aka pichi. Ama Aka sukuwa medium. Ama pick me. Da ka pichunu. Ama pick me, ja. Da ka pichunu. Maar miser van wan accident tu. Natuurlijk. Want alla de mandis nanga de chamu feng. Mhm. Be de bezig voor destabiliseer a kondere disi. Ja. Je verstaan? Ja. E rui op. Mhm. E hits op. Ja. E rigeri. Mhm. En in alla sani. De mans bij de zwartkijkers, de man bij hoor karakter aan regering takasan non boet. Terwijl na deze refi, ben de aan de macht die de dit krater. Mhm. En zelf bij je hebt dit krater. Isabi toch? En zelf bij je hebt Sungu Noord. Mhm. Je verstaan? Isabi goto? Ja, ja, misap. En zelf bij je hebt Sungu Ja. Noord. Mhm. Je verstaan? Alleen dat aan regering moest kiezen een takroening. Mhm. Je verstaan? Mhm. Dat die de na dee.
Je mek je ba deze tide op het napu. We mi masar gambe dagi uit. De kan go na soort medium iwani. Den kosormi a blauwdruk voor jou. Van jou bo set a kondere disi. Isabi toch? Van jou bogo do a schuldherschikking. Van jou bogo zorgu taki alla de money die econona in zee. Van jou bo set a torif go heronderhandel nanga IMF. Want u be horkarak. Maar je kan mama. Je reed er kwam aan pe. Huh? Amanadi. Nee, maar ook kosormi toch? Nee, maar manado bo mango. Huh? Abo mango IMF. Nee, maar hij leg uit toch? Ja, hij legt uit daar. Hij leg uit toch? Ja. Dan aan kosorma blauwdruk van Fabo seta kondere di. Fabo setem. Want me bedoel taki, if je sap taki dan was kopu bezig. Je di cholo tapolo. Ja, dat die wan. Na dati wa ya no kapasi. Ja, dat die wan mama doen. Ya no kapasi di cholo de tapen olobaka. Next more. Not moro. Nee. No voordeel niente capito. Je verstaan. Mm. Dan anoman sorde sandisi. Da yaba deseti. Yo man fu asansa regering dis do. Fu gwa IMF. Gogo taki heronderhandeld baka. Fu setu een sociaal vangnet. Je na nasa saba yokoromo. We zijn nog valk. Mana yepi. Ja. Wa man beschrift tak is een druppel op een hete plaat. Mm. We fu belet fire ja plaat tumsi furu. Dan se ubem tek char kof kon kanta tapa plaat koura plaat. Nee, tegen. Je verstaan. Maar de man is iemand Saragambo moet tegen. Na bla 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 bla. Want die, Je bent tralala. die is zo tralalatori. Ja. Want die regeren voor eng. Ja. regeren voor eng toch bij dit toch? Ja. Toch? En we man leg de man uit dat jaren nou. Uno moest, alweer hebben we opschrijven ja. Dat de Nee. man bij licentie, want de man bij de CC, bla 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 bla. Jere jaso. De man die si na de type man die te de biji dage feti Ja toch. toch? Da ya de chipchi dagu de londa de man te beta baka futu. Dat die. Dat te de man gos da was jere de man pe de na feti. Dat ben je dat weet. En dan zou next heeft ze. Ano sabi. Not noti. Na nou, de vagebondsleider DC. Toch? En jere dat zo'n schuld ben de. Want dat apiste dat. Asan be waka pakket be waka. Dus Alasan Bego, zogenaamd. Ja, Alasan Bego. Nou en jere dat zo'n schuld de. Zo'n procent rente in pai. Ik raad toch. Dat nou je meki bari no dat jere nou unaf go no spande mo pai uno. De man is no loba kondre. No, jere jaso. De man no lobster na Ama strip. jere jaso. A vagebond leider disi. Abes kaputapa 3. Want sang a regering dis do. A verworvenheid sa de mahari. Want in berekent dat die tekwan kondere abara. De ambtenaar van madame teji kada. Sa na san dat me kamatak de man afgawar ko de mautis de money. Want de ambtenaar no bo machis money de eerste tumun. Nee. Voor sa regering dis Dus dat is betreden. toch? Ja toch? Da regering die zorgu taka seta tordati. En nu 25 ki money dekba alak. Asetik ba. Sabi to. Ja. Je chisi ipching sani koopkrachtversterking. Je verstaat toch? Ja. Uiteraard, omzet want IMF tak jere no. Je moet je subsidies afschaffen. Ja. Dus dat want tak a regering is nee voor een populistisch beleid. Nee. Geef het volk brood en spelen, dan hou je ze zoet. Nee. Maar IMF het dan ook toe. Ja. Im zit dat hij, Ja. maar im look den potis. Im luku de potis. Dat mag. Ja, toch? Dat En dat te luku de potis, maar dus dat zijn go hand in hand. Ja, tuurlijk hand in hand. Isabi toch? Sa Je bouw als je, want alla de biji kondre, bra rut na sasa ba yokromo. Alla de biji kondre no, in Ja. Gorontapo. Ja. Na bouw de man bouw subsidie af. Ja. Hoe de man kan konde stabiel. Ja. En no, de naam voor door stabiliteit. Ja. I volgens zijn minister Financiën. Ja. En de man, alla baby kondre mo sa gambo. Dat Ja. sami sabi. Alla de potis ma de man yepi. Ja, Sociaal vangnet de, Ja. amaseti. En dat moest sa is er nou. If dat regel, ja. meneer, wat inaf subsidiëren wan miljonair toch? Nee, Nee, toch, maar dat ja sensi. Inaf gama sensi toch, de potis ma mluku. kom je een exempel. Want kan de voerus man even verstaan dat. Die land die bij subsidieer a benzine, Ja. EBS, Ja. waterleiding, alla de presda. Ja. Alla de money man, die bij pura manga use ching. Bij geniet veng. Natuurlijk. Maar nou, a social vangnet, den a yum sap faye go omang ap chuan die land e ji,
Isabi toch? Mm. Maar bedoel, je na stroomman, je Ja. zat tak 6 uur, bagan 6 uur om manting, in Ja. chiri fire. Ja, toch. Isabi fina Ja. gebruik voor, Ja. ne let fire zomaar. Ja. Dat a wang. En a ben senatori die de man bij teke smokkel ga Cayenne, want Cayenne ben Ja. bij keihard a prijs voor Europa. Mm. Je verstaan? Mm. Dat de man bij smokkelen, want land die bij subsidieert de smokkelaar. Ja, maar daarom toe. Een nieuw minister legt uit toe. Ja. Dat aan 350 miljoen tino moest spijten. Ja. Als schuld. A schuld dit, Als schuld, dat was niet er. en het is Ja. opgebouwd. Ja, toch? Opgebouwd toch? En nou is daar kom. Nee. Nee. Na om hem jara fesei bo. Ja. Aan Je 350 verstaan. miljoen weer spijten. Ja. Als schuld. A schuld dit. Ja. Dus dat moest pai. Mm. En maar wansani. Mm. Sami sabi aregere die stoel. Mm. De man pai binnenlandse schuld. 700 miljoen. Ja. Dat mag pas slag. De man paien. Ja. Uit eigen kracht. Mm. Dat Dus nu IMF er komt. Ja. En dat IMF er komt. Mm. Dat stabiliteit de letamo voor door. Ja. Dat ko-volk haar president. Natuurlijk. En als er één persoon is in Suriname die zwaar onder druk staat met je hervormingsprogramma, met je schuldherschikking, met je IMF-programma, met je beleid, dan is het die vader des vaderlands. Maar deze vader heeft vanaf dag 1 gezegd: hij zal jullie allemaal leiden naar een betere bestemming. En hij heeft koers ingezet. En op dat traject zullen er soms tegenslagen zijn. Zullen er soms setbacks zijn. Zullen er soms spanningen zijn. Zullen er soms rumoer zijn. Opstand zijn. Vanwege die druk die ontstaat. Maar mijn rol en taak als vader des vaderland is koers volhouden. Doorzetten. En u ziet, gisteren hebben we de goedkeuring gekregen, die bekroning gekregen van ons hard werken, koers vasthouden van het IMF-programma. Koers vasthouden. En ik wil u vragen, lees de originele verklaring van IMF, die Engelse tekst. Lees het. Dat de regering een zwaar programma heeft uitgevoerd. En de regering geconfronteerd is geworden met zware uitdagingen in deze fase. En nu komt het. Maar de regering heeft leiderschap getoond. De regering heeft commitment getoond. De regering heeft vastberadenheid getoond. Waar andere regeringen, andere landen stoppen met het IMF-programma, omdat ze niet tegen die druk aan kunnen, zijn wij doorgegaan en leiderschap getoond. En dat is wat die bekroning is. En gisteren hebben we onze eerste storting gehad van 53 miljoen Amerikaanse dollar. En daar gaat zeker meer dan 20 miljoen bestemd zijn voor budgetsteun. En nu komt het. Om de 3 maanden gaan we weer gereviewd worden. Maar die zwaarste storm en orkaan hebben we al doorstaan. Dat wil zeggen, bij elke positieve review, en ik ga ervoor zorg dragen dat we die positieve review gaan krijgen met mijn team. Om de 3 maanden 50 miljoen, 50 miljoen, 50 miljoen. Bereken zelf maar wat we nog zullen krijgen in onze regeerperiode. Disna gadoroko. We godoro nanga moro. Maar komt nog meer? Volgt die komende week. Volgt die komende week wanneer de baas van Total Energy naar Suriname komt. Luister u goed naar die boodschap van. Ja, maar de president legt uit dat die vaderdag.
Ja, En bepaalde de gasten. Ja. Sa dit op radio. ja, En leg bepaalde ze uit. Ja, Spiesco hoort op vaderdag, dan moederdag. Maar inhoud. Sa president leg uit. amano loba eno. Amano ba inhoud? Nee. Amans na ook toe of de man die bij je die choloto. Met tegen jou. Amang wa SZF baby to. Ja man. Ja, maar SZF baby. Ja. Is het een baby dat we? En Ja, dan toch. heb ik 20 nog 10. Ja, amang bij go teki. Ja, maar ik ga te Zogenaamd naar deze instelling. Terwijl inhoud, een president leg uit dat vader, amana papa kongre. Ja, Dus hij takanga afvolg dat hier en om mitei gunu, temi kong, dat men zoekt char als een stabiliseer a kongre. Zet en kong. sitcom. Zet kong. Voor kruip ik moet uit dat krater. En je ziet, ama go, ama takanga de man. Atrans kom baka, sesi kom baka. Amon kom baka. En amata. 53 miljoen. Ja, en amata kwam prespartor toe. Samalek. Amata, we go doro, asem fasi, Ja. we ta monitora sani, Mhm. we zorgen voor stabiliteit. Ja. En dat alle 3 maanden de man kotja dat de meisje ta koe de koers, Ja. dat weet je, is 50 baka. Dat heb ik zelf 50 baka. En maar tak het wat sorry. Maar wat trator taki, Ja. en ator dati. Hm. Kan de traman gwa galig. Ja. Want de man verwerking. De zwartkijkers. Ja. De man verwerking. Want aterasanda abiji man die staki. Mhm. Amanta ka wichi di. Mhm. Abiji bas kom. Want biji base kong. Mhm. En tamato koda wo yere sani. Ja. Ma wansan me biji lek na sasa ba yokromo. Dat no want taka manato kot na pa map de straat. No so fesi sara maka straat da PCAM. Fes PCB yang wan saka nga money. Nee. Asa ne worko so. Asa ne konfutia ontwikkeling kom. Voor zorgen. En de jongwan. Sami eteji. De dat moet saptaki. Lek fai op arbeidministerie of arbeid de. Isabi toch. Ja. Dat de man go sluit de aan dape. Ja. Go tek leri. Ja, skoro. Go tek skoro dape. Want dat tabi die man dat die sano seti. Dat infenu olo dape. Workomam de. Workomam de. Vakdeskundig man moest de. Ja. En een mogelijkheid defigoleri. Isabi toch. Want if it napu. Sirip sanga ifuta tapu strati te de op het napa wan peresi. Isabi toch of ik go ori biji boda dat te wichi man ting. Isabi toch. Daarna si te formale futu. Want it nap na wan peresi. No go no wan stap moro fara. Ja. Dus mij moedig de aan. Ugwa arbeid. Ugo meldo aan dape. Ja. Wis ikaleer wai wiri serf ikaleer dape. Ja. Ala de san dat ikaleer. Mhm. Dus ik kan go. Isabi toch. Ja. En no je shitaka sane waka wan. Certificaat parati. Ja. De man. Ala de district de man biji pran markosa. Mhm. Ik kan go join too. Alles aan ik. Ik kan go yepi. Ja. Je go join you want you nyang. Natuurlijk. Je verstaan. Ja, maar zeg gambo. Maar ja, asani fu picking saro. Fa waka. Hier, asanati, omeka volk arki fossi, Ja. sanato dape da leggen. Oké. Met de maar. Met de maar. Volgens Earl Tapoto, de wettige kapitein van Peking Saron, zijn de onlusten in het dorp uitgebroken als gevolg van een ordinaire strijd om goud tussen 2 groepen bewoners van Peking Saron, de groep Mura Awali en de groep José King. Op de Udu concessie ba, dat binnen de Udu concessie, dat man geven toe man concessie voor God doen mijnbouw toe voor God go toe. Ja. Van bedrijf ne precies sabe kiezen concessie voor doen a go to dat pe in een gebied naar Peking Saron. Pa je kan de man. Amnesia na Grasalco. En is op zomaar naar de maat. Dat was vleesbedrijf, naar Sranamang, naar Sneesi zomaar. Dat was er. Maar Tamiko verstaan voor alle de informatie. De concessie dat is van de onder Dino. Onder zomaar? Dino Bouterse. Dus dat nou was een bedrijf. In een periode dus 2012 onder president Bouterse. De man had kies een PC voor de mijnbouw in een gebied. Per concessie begeeft uitdagbaar voor de Udu. Udu. Amnesia. Zolang je bij ongehoord tot dat de mij tak akkebied zo naar Amnesia naar Dino. Over het gebied taki. Ook over de concessie dat naar Grasalco. Grasalco concessie. De in Amnesia concessie. Dus eigenlijk een concessie per Grasalco de. Naar Agnesia. En Agnesia serwa pisigi Grasalco dus. Zo moeten we het vertalen. Dat minder wel leespoeren eten dus in 2012. President Bouterse, ja stichting een bedrijf en zo, dat in de goudsector. Agnesia, stichting Agnesia.
Wan mooi bigi pisi dape, in concessie, goud concessie. En vervolgens, dino, nange een stichting, zeer wan pisi van concessie, die Grasalco e opereer. In Maripaston. Ja, graças a concessie in Agnesia, dat want aqui Agnesia nascer, a nascer uma pista concessie que eu tô. Als aan bedrijf Agnesia, dat dino, Agnesia stichting zeer wan pisi gi Grasalco, en Grasalco abe concessie no dape in een gebied. Na Maripaston. Ja, dus zo moeten we het vertalen. En de man voor NDB zei tak, zo voelen no, dit tak, gronduitgifte door deze regering enzovoort. De man moest worden bewoond, de man aan de eerste man zou beginnen aan de zandisi. Ja toch, de man had nog dat niks. Daarom had ik ook gezegd, vriendzame krida professor camera, maar ze praat niet de waarheid. Of na atranga voor de waarheid met je kreeg. Ik sabi, omdat die na attensa je de dape, de san echief uit. Toch, dan die san epsa in een gebied dat kom je huilen. Noto ibem crisis ina die ibe ababeleid in je aan. Eigenlijk vanaf 2012, abruya begin die regering Bouterse, Gigrasalco concessie dat na Maripas do fugo suku go to. Ja. Maar sago moro fara. Benoemd orden apprecie. Dat de man tegen de mo orden apprecie. Die mannen zijn zo slim, omdat unego onderzoek bezig dat tijdens de orden, de mensen allemaal moesten de politie afgebied dat de orden apprecie. Hebben ze het direct aan de Grasalco gegeven. Maar de regering Bouterse uiteindelijk amaas door tanga 2020. Samsa in een periode dat hij nooit onder protesteer, lijkt van we protesteren no Samsa onder Bouterse. Onder protesteer gewoon of waar. Alla de jaren geprotesteerd. Wat wij wel hadden gedaan, is meer in dialoog treden met deze mannen. Dus takanga de man tak die lukuno, uno mauro in afgebied, die 1%. Isabi, die 1% met uluku sawe doen na uno deel. Maar nooit de mannen yes en nooit de mannen duw een deel. Nooit. De mannen je uno minom legi, vanaf akimboto, en desan la jara herbigi ontevredenheid kom. Tapoto. Dus behalve de houtconcessie sang om een jarig bij de mij praat houtconcessie in de woongebied voor de Ingi Berdadape, dan de Ingi Sisa. Dan vanaf 2012, die regering Bouterse, Gigrasalco a houtconcessie dape dan een atrabaatschappij zij kan dape voor die Bouterse. Dan als aan bingi weru en als aan kolop uit de hand, want de mij kon in een gebied, doe de tori, maar unu, ne fino aan Libi, de man is zetu in een gebied voor oko en hoe kies no money. Nee, look tudor voor de dape en no one get tudor voor nekiti. No voor de market percentage voor de concessie. En als het leidt tot ontevredenheid, en als ontevredenheid komt bouw op, jaar in jaar uit, dat op een gegeven moment 2020 de regering Santoki Brunswijk door. Dat is op zo. De maand, uitgangen de man bij Archie toe. Die aan nieuwe regering komt, de man bij actie, wat de man kan zetten Europa tussen Pikizaro en Grasalco in Agabit, in Maripaston. Dan moet het aware collega die de jongen op een stichting. Parité, dabe hoor contact na Grasalco, het aware collega die de boy in Maripaston dabe. En de man van door Bubekis area, voor de kan Uroko dabe. Dat na Grasalco begi de area pe de makawroko dape. Ja, maar moet je beginnen omdat die goede na een tofstani. Een moment die de man begint Uroko, ontevredenheid komt begin van binnen aspecting. En ja, aspecting kokos en asan begin libe en ege libe. Man begin doen egisani, de aspecting no man no verstaan is refi. Dus eigenlijk onderling op begin vet in aan elkaar in stichting. Mino feta de man de man feti omdat nooit mino Uroko go to in aspect vanaf die regering dit komt. Ja, mas regam. Dat de man tak na nga kapten dape ara. Iya. De man tak nga kapten fu pitus fa man baka tapoto. Iya. Kapten tapoto. Da man leg uit. Fa samsa dape enkel. Want allemaal in bereken dat hier no. Disipsa da man leg uit precies. Want de man panja wan bereik kon in de ether, want de man lie. De fakers. Ja. De man de panja Ja. fake news. Dat de man passen wan bos kopu contact. Lek asanego om grondrechten. Nee hoor. Maar nog grondrechten. If Helemaal je niet. sa kapte taki. Ja. Na eigen bewind. Ja. Man groepu. Go to Tori. Go to Tori. Mhm. De man wan aba go to het Ja. hele edele metaal. Mhm. De man lobbing. Ja. Die verstaan. Dus, alla fasi, de man mek moeite, maar dem sa wansani. Tak sande in agrom, na va volk. Ja. Sanda lok toe, na va volk. Sanda liba,
nafa volk. Ja, Je snapt het toch? altijd. Dus Oké. daarom met dat dit land kan je niet opdelen. No. Je kan praten toch? Verder praten. Je nog kan praten. Als je mooi zijn, niet keer dat keer no, teken me hefboom dat in pai. In pai. Ik wil albina hefboom dat in pai. In pai. Dat fijn. Dan een staat en een staat. Dat daar lange centrale overheid na mak timoro in a corner. No, maar klaar. Je snapt het toch? Ja, maar klaar. Nee toch? Dus Ano kan. als aan euro koso. Nee, nee, work op. Helemaal niet. Taki. Lexa president taki. In one map ching. Of umap ching. Je hebt 21 jaar. Je recht op een piece grom. Je allemaal een piece grom. Ja. Je snapt het toch? Ja. En odi. Adetaki. Olifant op een piece grom dape. Ja. Dan krijg je ander perceel. Ja. Je verstand en je wordt vergoed. Ik zou maar zeggen. Je zwaar mazzel, je Ja. teki money, je gomoro farangay serif. Ja, maar masal amo. Je tak over een masal tori. Ze nak is masal tu klimatori. Iya klimatori Ano toch? maar masal op bigimoni. Iya maar we doen best toch? 2 miljoen jaar. Amerikaan dollar. No me kara. Met hij. Sa- Wat een vicevoorzitter ben je toch? Akel Europese Unie. Ja toch? Ja. Ama Frans Timmerman. Iya. Ama tak hier no klimaat asana city Ja. Nederland. Alles aan boel pe. We hebben hier 2 miljoen Amerikaan dollar. Voor zit asanati. Fugi je City city. ja want Bescherm. want isap unugro ja so te isap te alleen kontumsi. Iya, we Strome kan de. Ala de torati. Iya. 2 miljoen ja. Maar terwijl mij koseta sandat ja. Ai. Dat in een man kondere serif. Mm. Dat KMI. Ja. En mek bekend dat de mij verwacht die onweerang ala de Ja, ja. soort standaard Dus dat- overstromen je verstaan. Met hij. Dus na is heel grond tapu a probleem dat Mm. Mm. en mame bedoel want ramano bochi sa je pidi Nee hoor. Nou, ja, maar regering die isabi toch. a vertrouwen Vertrouwen dit toch. ja Maar ja, maar ze gaan vertrouwen dit, maar misabi je maar is leren. suma meneer tijd Maar het tijd joh, Wanneer tijd door. eigenlijk gewoon tak moro, ja maar hori kan asanati. maar me bedoel taki Mm. wan poku de Ja, dan me ku archa poku dati ja, isabi Ja. toch a poku dati begeleid meneer tijd komen dat in op grond tapu dat was daarvoor. ja Te yu prami ziri no psadei no jide watra. Tena te yu sa tesi den sukru abra. De rutu funa boom den ziri nanga den taki. Bribi in yu zrefi moro prinspari zani. Debe wan madeno man broko zana zantagi. No afronchu fesi man masragado yepiwi. Pai mansa musu pai de pai. Takrudusa musu wai. Kimi na wasabi sontengi juarai. Este bende este, tamara faraite. Prisiri pe prisiri de, lobby pe na lobby de. Tena isri keti koti, na bigi roko poti. Te yu mama Bobby Dre, yu papa sagidem oni. Maar ja, maar ze gaan bedoelen, dat no. iya maar dat fosu bwe dat we barodi Ja. we tak grantani dat we bewa archi en we beji de man dat de man de soet futu uno soet futu moro want waser na man Dat die. wis fighter en de young one me want teji wan santaki if you mati kor you I flow maar if you or you serve as spot you kor you serve I dede dat wan taki en mi amati di netaka sandati want met trusman in a grond met pranwansani maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De gaat napelijk wan jaja sarnama of wan jaja sarna uma. En de jongwang meldi aan arbeid. Isabi toch? Nogo langa janu esuku steun nanga desani. Go meldi zelf aan arbeid. Voor de kaleri wafak. Want oil and gas de leta baka uku. Ja. Ja, maar ze gaan volgens mij tapu. Takanga de sanama baka. En we tak bijna IT jarik ba. Voor no troe dot it op straat. No dot you contre. In principe bijna me sap samim do moro. Maar we tantaki. No troe dot it op straat. Make a straat. Make you contre tan kring. Dat you kan nak tapi borsu. En taki. Mi na wan jaja sanama. En mi lop mi contre. Famirman. No tapu. En te wantralis baka. En die snatori toch. Kor ede. Het is loso. Het begint altijd thuis. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up.
don't